Professioneleosteopaten.be is de meest bezochte portaalsite rondom osteopathie in België. U vindt er alle professionele osteopaten in terug, als ook alle informatie over osteopathie. Deze video legt kort uit: wanneer spreekt men van een professionele osteopaat? Wat u moet weten over een osteopathische behandeling? Voor wie is het portaal Professionele Osteopaten ontworpen? Een professionele osteopaat is onder meer lid van een erkende beroepsvereniging en beoefent enkel en alleen de osteopathie. De andere voorwaarden van een professioneel osteopaat vindt u terug op de portaalsite. Wat u moet weten van een osteopathische behandeling. De osteopaat kan rechtstreeks geconsulteerd worden zonder verwijsbrief van een arts. Bij osteopathie wordt er steeds gezocht naar de onderliggende oorzaak van het probleem en worden niet enkel de symptomen behandeld. Er wordt gestreefd naar een evenwicht van het volledig lichaam via een totaalaanpak van het probleem. De technieken zijn gebaseerd op wetenschappelijk gefundeerde benaderingen. De osteopathische behandeling wordt telkens voorafgegaan door een safety-onderzoek. Bij twijfels gebeurt er een doorverwijzing naar de huisarts. Voor wie is het portaal Professionele Osteopaten ontworpen? Een concreet voorbeeld. Peter koopt een appartement en verhuist naar zee. Daarom vraagt hij Thomas een handje toe te steken. Na het optillen van een kast voelt Thomas plots een intense pijn aan de onderrug. Peter adviseert Thomas een professionele osteopaat te zoeken in zijn buurt. Thomas zoekt informatie over lage rugpijn op het internet en komt op het portaal www.professioneleosteopaten.be terecht. Hij leest aandachtig de informatie over lage rugpijn die hij op de website terugvindt en vindt in een oogopslag de contactgegevens van een osteopaat in de buurt. Hij neemt telefonisch contact en maakt een afspraak met de osteopaat. De osteopaat voert een safety-onderzoek uit. Het is immers zo dat bij twijfel de patiënt doorgestuurd wordt naar de huisarts. Bij Thomas kan de osteopaat veilig aan de slag. Na de behandeling verneemt Thomas dat een deel van de behandeling is terugbetaald door zijn mutualiteit. Bent u op zoek naar een professionele osteopaat of wenst u meer informatie over osteopathie? Neem dan snel een kijkje op de website www.professioneleosteopaten.be of, nog makkelijker, via www.osteopaat.be. U vindt er trouwens ook de wachtdienst terug.